De grote brand op het industrieterrein van Heerenveen begon om 8 uur morgens doet een parkeerde vrachtauto met cheese en boter troch onbekende oorzaak in brand vleeg. De vlammen sloegen al gauw uur naar 4 oren vrachtauto's. Er was grut alarmslijn omdat de auto's vlakbij een tankstation stonden en de vlammen boven dat uur slaan konden naar de gebouwen van Broersma Bakker Transport en de supermarktketen Lidl. En dat heeft de brandweer voorkwam. Daar ben ik dus gerust inzetters daarop west om te voorkomen dat die panden in de brand rijden. De vlammen rekt putdeksels uit de dik, hoe kon dat? Ja, er is waarschijnlijk in het riool binnen brandbare gassen kwam. Door de hitte, weer een verschrikkelijke hitte. En die gassen die binnen tot ontploffing kwamen. En daardoor binnen een aantal putdeksels binnen omheen gingen. Troch de grutte voirie cheese, boter en plastic in de vrachtauto's ontstonden bij de brand grutte reekwolken die door het centrum van Heerenveen dreunen. De bevolking was waarschuwen om de ruten dicht te dwaan. Ja, de rook wordt steeds gemeten en de berichten die ik krijg is dat het niet gevaarlijk is voor de volksgezondheid. Wel uiteraard ramen en deuren dicht, want rook is nooit gezond om dat in te ademen. Maar verder geen alarmerende berichten. Er binnen geen sporen van brandstichting voen. Maar troch de hitte van het vuur binnen alle aanwijzingen naar de oorzaak van de brand verlenging. Duidelijk is wel dat de brand in één van de vrachtauto's begonnen is. Het enige wat bekend is dat de auto die hier staat, de tweede auto, dat daar de brand is ontstaan. En dat is waarschijnlijk achter de cabine ontstaan. Dat is de constatering van de brandweer. En de auto was geladen met levensmiddelen. Ja. Dan zou het om een technisch mankement gaan kunnen. Dat zou een oorzaak kunnen zijn, ja. En toen heeft de brand heel snel om zich heen gegrepen. Wij hebben van deze auto's nog 2 weg kunnen rijden. En de rest is in vlammen opgegaan.